Ergens in een heel ver land leeft een oude kikker vredig in zijn vijver. Wat is dat toch voor herrie? De kikker snapt er niks van. De herrie houdt maar aan, zolang dat hij besluit een kijkje te gaan nemen. Hierboven is het zelfs nog erger dan in het water. De kikker wordt boos om al de herrie. Maar zonder het zelf in de gaten te hebben, wordt de kikker in zijn woede steeds maar groter en groter. Hij blaast zich helemaal groot op. Zo groot zelfs, dat het net lijkt of de mensen insecten zijn. Kleine zoemende beestjes. Na de laatste mens drijft de kikker met zijn poot over zijn buik. Het is weer rustig. Vol en voldaan springt de kikker weer terug in de vijver, waar hij rustig in slaap valt.